Goedenavond. Welkom in Lubach, mijn naam is Arjen. Ik weet niet hoe jullie weekend was, maar ik lig al een paar dagen aan een CNN-infuus. Want het is oorlog in het Midden-Oosten. De VS en Israël hebben doelen in Iran gebombardeerd. De Ayatollah is dood. Cyprus is onder vuur genomen. En bovendien, misschien nog wel het heftigst, Gordon moest omvliegen. Daarover straks meer, maar ik wil eerst even terug naar zaterdagochtend. Want toen gebeurde dit. U kijkt naar een extra uitzending van het NOS-journaal. Israël en de Verenigde Staten hebben vanochtend gezamenlijk een aanval uitgevoerd op Iran. A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Ja, de oorlog uitroepen met een petje op, waar dan ook nog de naam van je land op staat. Dat is wel lekker duidelijk. Gaat hij vanaf nu alles op die manier aankondigen of zo? Is dat hoe het gaat? Apache helicopters are on the way. Nou, de timing van de aanval was opmerkelijk. Want Amerika en Iran waren nog volop aan het onderhandelen over het Iraanse kernprogramma. Sterker nog, donderdag was het nieuws nog dat ze deze week verder zouden praten. Dus die Amerikaanse onderhandelaars die zaten dus een dag voor de bombardementen nog van... nou, 5 uur. Gaan jullie nog iets leuks doen dit weekend? Het wordt lekker weer, dus niet alleen in de schuilkelder blijven zitten, hè? Tot maandag. Maar Trump had blijkbaar even geen zin meer in onderhandelen. We sought repeatedly to make a deal. We tried. They wanted to do it. They didn't want to do it. Again, they wanted to do it. They didn't want to do it. They didn't know what was happening. Ja. Mensen die de ene keer dit zeggen en de andere keer dat, daar kan Trump heel slecht tegen. Ja, soms kan hij er juist heel goed tegen en dan weer heel slecht en dan weer heel goed. Nou, zaterdag was hij er in ieder geval helemaal klaar mee en samen met Israël viel hij Iran aan. En zoals elke militaire operatie had ook deze weer een vet coole naam. Over the past 36 hours, the United States and its partners have launched Operation Epic Fury. Epic Fury. Klinkt stoer, maar het is ook wel een beetje gek, want ik zag de toespraak van Netanyahu en die noemden het zo. לפני שעה קלה יצאו ישראל וארצות הברית למערכה משותפת. מבצע שאגת הארי. Nu is het weer de brullende leeuw. Als je samen besluit een land kapot te schieten, kun je toch ook wel even eens worden over een naam? Want, nou, ik noem het lekker Epic Fury. Oh, en ik brullende leeuw. En ik brullende leeuw. Maar goed, een flinke operatie dus. En Israël en Amerika werkten ook strak samen. Ze hebben de aanval zelfs op het laatste moment vervroegd toen ze hoorden dat Ayatollah Khamenei en allerlei andere Iraanse leiders tegelijk op dezelfde plek zouden zijn. Iran sloeg vrijwel direct terug met raketten op Israël, maar ook op andere landen in de regio zoals Qatar, Bahrein en Saoedi-Arabië. Want daar zijn ook allemaal Amerikaanse legerbases. Ja, Daisy, Iran heeft teruggeschoten, ook op buurlanden. Zorgt dat nou nog voor spanningen? Topvraag. Goeie vraag. Denk ik. Top. Nee hoor, de buurlanden vinden het juist leuk om geraakt te worden. Anders staan ze daar maar aan de zijlijn. Nou, al snel na het begin van de aanvallen waren er geruchten dat Ayatollah Khamenei zou zijn omgekomen. Maar volgens Iran was er helemaal niks aan de hand. Er kwam zelfs een bericht dat Khamenei nog zou gaan speechen. Dus Iran die zei niet alleen hij leeft, ze zeiden hij leeft en hij gaat zo een toespraak houden. Dat is best moeilijk waar te maken als iemand dood is, toch? Ja, de Ayatollah gaat zo een toespraak houden. Oh, sorry, wat zeg je al, het Ayatollah? Oh, hij is bijna klaar. Hij twijfelt nog over zijn eerste zin. Maar de Israëlische legertop was vrij zeker van zijn zaak. Een hoge official zei dat hij van zijn stoel zou vallen als Khamenei nog zou blijken te leven. En ik vroeg me af, hoe weten ze dit zo zeker? Misschien hebben ze hem nog levend onder het puin vandaan kunnen trekken, toch? Maar toen zag ik de beelden van het bombardement op het gebouw waar hij was. Wauw. Ja, die gaat niet meer speechen, denk ik. En voor veel Iraniërs is dit goed nieuws. Khamenei was namelijk een verschrikkelijke dictator die politieke tegenstanders liet opsluiten en martelen en afgelopen maand nog tienduizenden demonstranten liet doodschieten. Nou, bij de NOS waren ze iets milder. Hier, sobere Ali Khamenei heerste ruim 35 jaar met harde hand over Iran. Ja, ze hadden toch nog een complimentje voor de dictator in de kop gekregen. Hij was sober. Dat is wel zo beleefd, toch? Hardwerkende Jeffrey Epstein reed geregeld een scheve schaats. Nu is natuurlijk de vraag, wat heeft de dood van Khamenei voor gevolgen voor Iran?
bij Eén Vandaag zat een defensiespecialist en die trok het meteen wat breder. En het bijzondere is wel natuurlijk, we zitten nu in de Ramadan-tijd en er wordt een Ayatollah vermoord. Ik weet niet wat dat precies gaat betekenen in de islamitische wereld. Ja, geen idee. Ze gaan hem in elk geval niet opeten. Althans niet voor zonsondergang. Op de Iraanse staatstelevisie waren ze volgens mij heel verdrietig over de dood van Khamenei. Al moet ik zeggen, de emotie was soms best moeilijk te interpreteren. Inna lillah. Het is best wel slim als je voor een dictator werkt. Ontwikkel een lach die ook kan doorgaan voor huilen. Toch? Nee, er zijn ook mensen in Iran die oprecht fan waren van Khamenei. Zijn vroege albums waren ook top, eerlijk is eerlijk. Dus er was ook echt wel verdriet. Er zijn ook heel veel Iraniërs die je niet zo snel in beeld hebt. Het zijn vaak arme mensen, die wonen in de voorsteden van Teheran, van andere grote steden in Iran. Die staan vaak wel achter het regime, omdat ze iets ervoor terugkrijgen in de vorm van subsidies of banen. Ja. Die meneer op links, die knapt wel heel snel op. Zag je dat? Hier, moet je kijken. Hier, volgens mij staat hij gewoon zo... Oh, het gaat wel weer. Gaat het? Zeker? Oké. En ik zag ook nog deze voorbij komen. Iemand met een enorme foto van Khamenei. Dan denk je, dat heb je alleen maar in huis als je echt fan bent. Maar kijk eens even goed, linksboven, het prijsje zit er nog op. Ik vind, dan ben je geen echte fan. Hè? Als je pas na zijn dood een foto gaat kopen. Toch? Is het een cadeautje? Nee, ik ga hem buiten meteen onderjanken. Maar er is vooral ook veel blijdschap over de dood van Khamenei. Bijvoorbeeld op het Malieveld. We krijgen wel heel veel kritiek dat we blij zijn dat we oorlog hebben. Maar mensen snappen het niet. Ons regime is echt zo erg dat we blij zijn met oorlog. Ja, dit zegt echt wel iets over hoe naar het Iraanse regime is, toch? Als jouw kinderen staan te juichen als er een hongersnood uitbreekt... dan weet je, oké, volgens mij kan ik echt niet koken. En ook in Iran zelf waren mensen blij. Deze Iraniërs duwden een groot beeld van Khamenei om. Ja, veel Iraniërs hadden echt zoiets van Khamenei, ja, jippie, jippie, jee. En tuurlijk, je hebt ook Iraniërs die zeggen... laat dat beeld lekker staan. Ja, oké, Khamenei was een boef. Maar dat moet je in zijn tijd zien. Om dan meteen dat beeld weg te halen. Ik vind het wel heel woke. Nee, maar mij persoonlijk lijkt het ook heel goed voor de wereld... dat Khamenei er niet meer is. Maar het is nu wel oorlog. En die oorlog is begonnen door Amerika en Israël... zonder goedkeuring van de VN en zonder grote coalitie... zoals Amerika dat vroeger deed. Er is dan ook veel internationale kritiek, bijvoorbeeld van Vladimir Poetin. Hij is tegen deze oorlog. En over de dood van Khamenei zei hij dit: een cynische moord in strijd met alle normen van menselijke moraliteit en internationaal recht. Ja, ik vind het toch ook mooi, want ik denk vaak... Poetin hoort het niet eens als we dit soort dingen tegen hem zeggen. Maar hij slaat er toch ergens op, hè? Maar Rusland is een belangrijke bondgenoot van Iran. Poetin gebruikt veel Iraanse drones in de Oekraïne-oorlog. En zoiets geldt natuurlijk ook voor China. Want zij kopen veel olie van Iran. En China zegt dan ook dat de flagrante moord op Khamenei onaanvaardbaar is. Voor de Gen Z'ers, flagrant betekent tantufaya. Denk ik, weet ik niet. Voor Rob Jetten was het ook een spannend weekend. Die is net premier en het is meteen oorlog. Het zal wel toeval zijn, maar... Dick Schoof had het bijvoorbeeld nooit. Just say. En Jetten was trouwens niet compleet verrast door de actie van Israël en de VS. De vraag was alleen, wanneer gaat het plaatsvinden en op welke schaal? Maar u was daar niet in meegenomen? Er was niet internationaal een heads-up gegeven? Nee, er is geen sprake van afstemming met Nederland of Europese partners. Ze hebben het niet afgestemd met Nederland. Inmiddels heeft ook de gemeente Zundert laten weten... dat zij niet zijn meegenomen in de besluitvorming van Trump en Netanyahu. Er was niet alleen kritiek. Mark Rutte die had zijn slijmbroek weer aangetrokken. Let me also say that the commander-in-chief, the leader of the free world, President Donald J. Trump, I really commend what is happening here. Taking out Khamenei, taking out the nuclear capability. And what I see in Europe, I spoke with all the key European leaders over the weekend, is widespread support for what the president is doing.
And have you seen his baseball cap? It was brilliant. It said USA. Brilliant. Nou, volgens NAVO-baas Rutte waren de key leaders in Europe dus mega enthousiast. En ik weet niet wie die key leaders zijn, maar daar hoort Spanje denk ik niet bij, want die waren vrij duidelijk tegen. Se puede estar contra un régimen odioso, como está el conjunto de la sociedad española, como es el régimen iraní, y estar a la vez en contra de una intervención militar injustificada, peligrosa y fuera de la legalidad internacional. Ja, Spanje eist de-escalatie en volledig respect voor het internationaal recht. Oh ja, volledig respect voor het internationaal recht. Maar dat je dan om 10:30 s'avonds pas het hoofdgerecht op tafel knalt omdat je 's middags een paar uur bent gaan tukken, dat is dan helemaal prima, blijkbaar? Nee, maar oké. Het klinkt wel als een goede mening. Stop met vechten en respecteer het internationaal recht. Want volgens de internationale regels is deze aanval gewoon illegaal. En je wil niet dat landen elkaar zomaar aanvallen en ermee wegkomen. Maar het is ook ingewikkeld. Want we zagen net al veel Iraniërs juichen. En als het ze de komende weken echt lukt om het regime omver te duwen, en er wordt in april een fijne democratische regering opgetuigd, of over een jaar, dan was het allemaal waard. Maar ja, dat weet je niet. En tot nu toe zijn de uitkomsten van dit soort oorlogen niet heel erg positief geweest. In Libië werd Gaddafi uitgeschakeld. Daar is het na jaren burgeroorlog nog steeds één grote ellende. In Irak is Saddam Hussein weg. Heel fijn, maar de prijs was meer dan 20 jaar burgeroorlog en de opkomst van IS. En Afghanistan, waar de VS begin deze eeuw besloot om de Taliban te verdrijven, daar is vorige maand de slavernij weer ingevoerd door de Taliban. Of Duitsland, hè. Ik ben heel blij dat Hitler weg is. Maar als je nu ziet wat ze daar nu voor eten maken, jongen. Een soort pizza met crème fraîche. Dan denk ik, was dit wel zo'n goed idee allemaal? Maar nee, kijk, als je naar de resultaten in die regio kijkt, dan kun je alleen maar denken, daar moet je nooit een oorlog beginnen. Maar je kunt ook zeggen, ja, Iran is totaal anders dan al die andere landen. Het is rijker, ontwikkelder, minder verdeeld. En zonder zo'n actie van buitenaf zou het misschien wel nooit lukken om van het regime af te komen. Maar ja, gaat het nu dan wel lukken? Volgens Trump is het allemaal een fluitje van een cent. Finally, to the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. Ja, lekker makkelijk. Alsof je met pech langs de snelweg staat, Trump draait zijn raampje omlaag, gooit de schroevendraaier en een krik tegen je hoofd en roept succes ermee! Maar ja, wat willen we dan van Trump? Dat hij grondtroepen stuurt? Dat zou helemaal een bende worden. En uiteindelijk is het natuurlijk beter als de bevolking het zelf doet. En misschien lukt het ze ook wel. Dan moeten ze wel de revolutionaire garde uitschakelen, het eliteleger van de Ayatollah. En dat leger, dat is helemaal verweven met de Iraanse samenleving. De revolutionaire garde dus. Han, we hebben het daar wel eens vaak over gehad. De Republikeinse garde. Revolutionaire garde. Revolutionaire garde, pardon. De revolutionaire garde. Excuus, te veel oude boeken gelezen. Goeie zeeprik, niemand. Hij komt er altijd mee weg, toch? Auw, ik stoot mijn Tolstoy. Oh, meteen. Oh. Nou jongens, proost. Dus ja, het zal nog even super onrustig en spannend blijven in het Midden-Oosten. Voor de Iraniërs natuurlijk en voor iedereen in de omliggende landen die hier nu bij betrokken worden. Maar al helemaal voor correspondenten. We hoorden tijdens deze uitzending verschillende Iraniërs zeggen dat ze willen dat de zoon van de Shah terugkomt. Hoe realistisch is dat? Nou, daar horen we de afgelopen tijd heel veel over. De zoon van de Shah. En ja, het spijt me, Youssef, maar er loopt hier opeens een pitbull voor mijn neus. Ik moet heel even zelf in veiligheid komen. Ik kom zo weer terug. Dat lijkt me doodeng, inderdaad. Dus het is goed dat je jezelf even in veiligheid bracht. Dankjewel, Daisy. Ja, ik ga even weg bij de hond en iets dichter bij de rondvliegende bommen staan. Bij de vergeldingsacties van Iran werden ook bekende hotels in Dubai geraakt. En als ik één ding heb geleerd van de aanvallen in het Midden-Oosten, dan is het wel hoe fucking veel bekende Nederlanders er op een willekeurige zaterdag in Dubai zitten. Hier, meerdere BN'ers nog vast in Dubai. We zitten ondergronds op matrassen. Ja, je weet wat ze zeggen, hè? Het eerste dat sneuvelt tijdens een oorlog is je bokspring. YouTuber Gio Latoy die had zijn vakantie in Dubai anders voorgesteld. Nu is er dus wel een dingetje. Vannacht, of vanochtend eigenlijk, is hier zo echt, nou ja, misschien 100 kilometer verderop in Iran. Er zijn allemaal luchtaanvallen geweest. Is het eigenlijk, nou ja, ik wil niet zeggen, is de oorlog al begonnen? Is die al echt uitgebroken? Staat dat er? Op ChatGPT zegt officieel van niet, maar het is gewoon niet best.
Hierna moest Gio met zijn familie naar de kelder van hun hotel. Voordeel van vloggers in zo'n situatie, ze worden meteen oorlogsverslaggever. Nou schat, zitten we dan? Kijk eens, dit is nu de situatie. We liggen allemaal in de 2 uur 's nachts. Ja. Zo, ze zijn wel allemaal super behulpzaam, iedereen, jongens. Net ook de staf van Total. Er komen ook super veel Nederlanders hier tegen. Allemaal even een praatje maken. Ja, een hele garage vol Nederlanders. Dus dan ging iedereen heel snel rennen om hun handdoek op een parkeerplekje te leggen. En dan is het liggen en wachten op het animatieteam. Gelukkig was er voor die mensen in die kelders wel genoeg afleiding. Want ik zag ook dit voorbij komen. Kijk, hier zie je die kelder, al die matrasjes. Maar ja, je gaat natuurlijk niet voor niks naar Dubai. Dus, hey, is dat een Porsche 911 GT3 RS? Een heftige nacht dus voor veel influencers in Dubai. Maar dat was nog niks vergeleken met de ochtend. Ik word net hier in Dubai wakker met een ongelofelijke kater. En ik word wakker door een fucking bom die afgaat. Ik hoop maar dat het goed gaat lopen. Ik kan Dubai nog wel zo lekker weer hebben, maar als die niet veilig is, ga ik weg. Maar eerst even die kaarten wegwerken. Sowieso altijd eerst je kaarten wegwerken, ja. Mocht u een inzamelingsactie willen beginnen voor de influencers in Dubai... er is nu vooral behoefte aan vetvoedsel en paracetamol. En in dit soort tijden is het belangrijk om te beseffen hoe goed je het eigenlijk hebt. Gelukkig zijn er ook mensen in Dubai die je daaraan herinneren. Zoals deze jonge ondernemer. Hier, kijk. Beter om in Dubai gebombardeerd te worden met raketten... dan in Europa zitten en gebombardeerd worden met 50% belasting. Goed punt, bro. Goed punt. Gebombardeerd worden met belasting is ook verschrikkelijk. Mijn opa is ooit geraakt door box 3. Ja. Liep nog jarenlang met een stuk vermogensrendementsheffing in zijn been. En dan was er natuurlijk ook nog Gordon. Ook zijn vlucht werd geannuleerd. Luisteraars van Radio 10 konden vanochtend dus eindelijk een keer rustig wakker worden. Maar voor Gordon zelf was het een dramatisch weekend. Lieve mensen, even een kleine update. Ik ben net geland op Bangkok na 9 uur met verrukkelijke Thai Airways. Dat wel, alleen geen wifi 9 uur. Er is geen één vlucht te vinden naar Europa vannacht. Ook helemaal vanuit Bangkok niet. Morgen pas ochtend via Istanbul naar Amsterdam. Dus, maar goed, we zijn allemaal veilig. Althans ik. Gelukkig. Iedereen is veilig. Althans Gordon. Op zich ook niet zo heel vreemd, want Gordon was op vakantie in Australië. Hij was niet eens in de buurt. Hij moest gewoon een stuk omvliegen. En hoe is het nu met Gio? Leeft hij nog? Even vragen. ChatGPT zegt officieel van wel, maar het is gewoon niet best. We blijven het volgen.